De heitemenbeurs lijkt het mij tegen gezellig om heen te gaan, omdat er werd mensen binnen en is het meestal ik fleurig. Maar ik denk ook vooral omdat er leuke en nieuwsgierige dingen te zien binnen. And I'm not sleeping now. The dark is too hard to be. Ik verwacht je eigenlijk dat er een soort dingen te zien binnen die voor ouders heel belangrijk binnen en vooral ook heel handig binnen. En misschien binnen wel dingen te zien waarvan ik nou denk van goh, wat handig wie dat het vroeger maakt. Want dat denk ik nooit, betekent niet wel eens. Nou, wat ik daar graag zien wil is, dat zijn verschillende dingen. Ik denk misschien tips over vakanties en activiteiten die nog bijeenbank is, die misschien vervaardigd is. En daar ben ik wel heel nieuwsgierig binnen. Ideeën over watersbord en spultjes. En nou ja, leuke dingetjes van Sint-Wurg. De nieuwste trends, de hippe dingen die het verbinden, dit zien we binnen. The only time I feel